Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Ik, zolang als het al hier bent, voel ik me veilig. Als het op het dingste gaan, neem je mij dan. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hoort mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Ik kan al het gast horen in mijn programma, maar hij helpt ook de landelijke media terug mij te doen over Holland Got Talent. En dat deed hij fantastisch. Hij had nog volle meer die mij ons jong. Dat was de reden om hem voor de eerste keer toen uit te nodigen. Dus het is nog al wat 3 jaar verlien. En ja, ik mij wel nemen. Het is een behoorlijke mediapersoonlijkheid onder het worden. Roan Veldman van origine uit Griepsjeburg, Wennes in Ljout. Mooi dat je er bent. Welkom. Hallo. Hoe is het? Ja, goed. Ja, het gaat heel goed met mij. Hoe zit die leven eruit momenteel? Waar haast het vooral druk mee? Ja, optredens, presentatieklussen, opnemen van TikToks vind ik superleuk om te doen. Dus het is al hier leuk. Chaos, druk hoor. Heerlijk. Ja. En ondertussen wat squallen, dus een theateropleiding. Hè? Ja, klopt. Artiest theater, BD-drive. Ja. En het is in de Neushoorn. Ja. Dus superleuk dat ik daar op Squallen zit. Want de eerste keer dat ik daar weer, dat wie Fashion, de finale. Dus super vet dat ik daar op Squallen zit. Ja. Want de eerste kennismaking weer met mijn show, het festival eigenlijk, voor jonge talenten, om het zo maar zo te drukken. Hoe is dat bij te Longen komen eigenlijk? Gang dat via Squallen? Ja, dat gaat via Squallen. Ik zie het op dat moment in Burgum op Squallen volgens mij. Ja, in Burgum op het CSG Lutger. Daar hebben we zangdocenten, muziekdocenten. En die zei, ik ken wel iets van die. Ik zei van, oh, wat dan? Ze zei, ja, jong. Ik zei, wat is jong? Want ik hier er nooit van jet. Dus ik denk van, oké, en wat maak ik dan dwaan? Ja, maar als het een Friese songtest kroop op een bestaand noemen. Ik denk van, oké, prima. Nou, toen kwam Wat ik wil. Dat wie de eerste keer ook mij die, in 2009 viel dat van mij. Ja, toen stieg ik in de finales, dus dat vond ik wel super vet. En in één keer stieg de Tim Douwsma, Willem stieg er ik. En ik denk, en Femke, ik denk van, oké, hoe gaan we dit doen? Maar dat was super leuk en super gezellig. En dat was mijn eerste keer ook mij die. Ja. Maar dat smaken gewoon naar meer dus. Zeker. Ik had toen echt wachten. Ik dacht echt van, wanneer komt het weer? Want ik wil gewoon mij aan. Want ik hier die keer dus net woon. Toen wie ik weet niet hoeveelste ik die win. Maar ik krijg boet een top 3, hè. Ja, en ik ben fanatiek natuurlijk. Hè. Ik ben fanatiek. Dus ik denk van, ik wil gewoon een keer winnen. Dat liep me gewoon leuk. Dus toen die ik mij in 2021 of 2020, wat wie het? 2021 denk ik. Die ik bij mij. En dat wie in coronaperikelen en al die dingen. Dus het moest al best wel maar toen ik dus mijn dream. Een persoonlijkste noemer dat ik ooit in mijn leven skreun had, denk ik. En dat daar zoveel uit is dat vind ik echt super mooi. Ja, ongelooflijk hè? Ja, echt. Ik heb niet weinig goed praten, maar even toch dat op het podium staan willen. En er was winnen en er was ambitie. Wanneer dat kwam, had je dat al titel gewoon? Of? Ja, het is sowieso vroeger al. Als ik dan neem ik mijn ouders leeuwen mij. Ik hou wel van een beetje aandacht en een beetje de stage pakken. Dat ik begon vroeger al in winkels op een vlier lezen en dan gewoon dom bij razen om helemaal neer. En pas terug in, pas stap je had meestal het zeggen. En dan pas denk je van oké, nou is het goed. Oké, dan is het goed, dan is het klaar. Ja. Maar ja, dat zit gewoon in me. Ja, zou wij het op zijn woord zitten, want dan komt het griep. Die ouders in de clown erop vol of net? Nou, dat zeker. Dat zien ze zeker, ja. Maar dit, aandacht of echt de energie? Is er volle energie of zo? Ja, en het haakt nog steeds. Ik ben een heel energiek persoon en het stilzitten is sowieso een moeilijk ding voor mij. En vroeger dan nog helemaal. Maar nu pas wist dan waar het bij komt, want dan denk je van, maar waarom ben ik zo druk? Denk ik nou van, dat haast gewoon indie. Dat is gewoon hoe ik ben. En had je dat wat leren, misschien is er wel meer niet, te kanaliseren als het ware? Nee. Nee, hè? Nee, zeker net. Het is gewoon een ongeleid projectiel. Ja, eigenlijk al. Het is, in les hoef ik net normaal stil te zitten, want dat lukt net. Maar ja, dat maakt het leuk. Dus ja.
Dat is hoe een beetje hoe ik ben. Wat komt dit een heel iets dwarpje? Ja, klopt. Garib. Ja. Ja. Maar even die blik erop. Wat voor dwarp is het voor die? Nou, het is een heel rustig dwarf, vind ik wel. En dat vind ik eerst fijn. En ik had er ook een hele mooie tiert aan. Want ik kreeg een mooie tiert om... Nou, hier is net volle druk, zou ik het samen zeggen. Hier is net hele volle druk om die hinnen van... dat ik dacht dat ik mezelf in moest houden van andere persoon. Dat ik me onveilig voelde in de omgeving. Totaal net. Want hij Garib nooit jongens, zij is Garib ook totaal net. Het is heel erg fijn mij kwam er. En dat is van mij gewoon super fijn geweest. Als hij dat op zich... Ja, er zit er nog meer in. Ja. Een onbezorgde jeugd gewoon. Ja, qua invloeden van boeten op zich wel. Ik kies zelf soms wel het gevoel dat ik oors weer dan de rest. Omdat ik op basis kwam de eerste donkere persoon in mijn klasse. Dus qua dat haak ik bij mezelf vooral vaak dacht van... Oh, ik ben oors of ik mag me oors gedragen om me toch bij te jaren. Maar dat komt meer uit mijn eigen hol omdat het uit het dwarp kwam. Ben je bij plegen? Nou, soms wat opmerkingen wel. Die nam ik toen heel erg zwier. Dat ik dacht van, oh shit, ja. Ik ben echt oors, dacht ik op dat moment. Maar het is al vrij snel, ik mijn docenten gewoon toen oplost. Gesprekken omgaan en erover praten met de klasse ook. En toen, dat is eigenlijk best wel lietsbleund. Het is net dat ik echt zwier pest ben, dat ik me daar toch echt raar viel. Dat ik net een squallen woe. Dat haak Safir dus nooit kwam bij mij. Nee, ik denk dat dat ook in gradaties is. Het kan heel erg uitpakken. Ja, We klopt, weten de verhalen al die hebben. Ja. Als je er iemand reageert hier is en dan wordt er zien met plegen zijn oren, plegerij. Ja. Misschien echt net leuk. Nee, precies. Dat hij een echt hoe spreekt op zijn kleur van het hoed of Ja. op een oren manier. Hoe raar het klinkt, dat hier een spielerkast de oren natuurlijk. Hè? Dat snap ik op zich wel. Ja, dat is, want het... Net om het goed te praten, hè? Maar... Nee, precies. En het is echt... nou, hier kleur kist verrode. Zou ik het zei even sissen. Maar een hoedskleur, ja... Dat is gewoon waar iemand is. En hetzelfde met leert hier, ja, dat is in ik gewoon. Maar... Ja. Het is, Waar is het nog plegen vanwege omdat jonge band binnen. Ja, en we hebben het klopt. gemeen en beschadigend. Hè? Dat is ik heel vol. Het meesten soms net weten van, nou, wanneer is nou een grapje en wanneer ben ik toch wel echt slecht bezig. Ja, en wat is nog onschuldig bedoeld? Het kan natuurlijk ook Dat. heel verkeerd uitpakken. Ja, maar- klopt. Dus dat is nog wel, wij meesten nog niet wel les van haar. En wij meesten net goed op letten. ja. Dus Maar gelukkig had je daar. weinig les van haar in mijn dwarp. Ja, Ja. weinig, heel weinig. Wat moet dat heerlijk wezen in zo'n dwarpje. Omhuppelen. En... Ja, het maakt het net zo volle uit was de dos. Het is Garib, het is ja, lekker vrij. Ja. Want doe best wel. Ik ben oldschool ontworpen van de internetgeneratie. Ben je toen de land nog in West hutten bouwen of toch wel een productuur? Nee, nee, zeker. Vroeger, ik wie Toch een beetje die platteland? Ja, jeugd? ik wie in Biemond klim, ik gang sleten in een hoe zei ze dat? Sletten, ja, hoe Ja, sletten springen? sletten heen springen. Nou, Want dat ik vind past wel bij die heerlijk. karakter. Ja, ik vind dat heerlijk. Dat energie, we dwalen naar boeten. Dus ik jullie wel in het BM, huppa. Ja, En, nee, dat die ik wel. Nou, en ik woon in het bijland een keiudagje wissel. En dan op les voor en dan zag er die aankomen. Dus Ja. dat hiek ik wel gewoon. En hij de hem wel leuk omdat de kleren kapot binnen of smarrig. Hij of- kan mijn vieze cliënt thuis. Ja. Ja, zoals nou misschien net denken, maar hij kan mijn vieze smarige cliënt thuis. Jazeker. Ja, ja. Nou, wat minder, maar... Ben je hier eens bij of net? Nee, ik had nog een zusje van 10 en nog een zus van 20. Oh, twee dames. Ja. En ik ben de middelste, ja. Ja. En kun je wat mij eens opzetten? Ja, zeker. Ja, zeker. Tuurlijk ben ik wel zusjes, dus het is soms dan wel even... Ja, maar dat jij erbij toch? Ja, het is zeker bij. Nou, ja, ik doe er zelf ook het om mij, dus dat is het probleem, ik ben net. Ja, dat is wel gezellig onder de tafel wezen. Ja, dat is zeker. Soms is het gewoon van, dan krijgt hij een klop onder de tafel, is van... Dat is het gewoon. Hij moet inkomsten qua, dus ik is de creatieve kant op. Ja. Theater, akoestiek klaas, ben met moorden bezig, heel bewust. Ja. Hij zei dat echt? Dus mijn ouders allebei hadden een theaterverleden. Die hadden dus wel, dan in dwars dingen spelen, met dwarsfeesten ik wel. Dus die hadden op zich wel weet van theater, superleuk dat ik. Dus vind ik heel mooi dat ik dit nodig had door. Dat ze denken van, want ik ben dus geadopteerd. Maar dat was nog wel, want qua bloed ben we net hetzelfde. Maar dat qua zulke soort dingen toch wel dat weer tegenbij komt of zo. Dat vind ik heel erg mooi, vind ik zelf ook heel erg mooi. Ja.
En qua mode is mijn zus van 20, ja, die is er ik heel erg mee bezig. Dus, nou, ik heb bijvoorbeeld een nieuwe tas gekocht. Nou, hij zei, oh, dat vind ik leuk. Ah! En dan denk ik van, ja, nou, dat vind ik leuk. Ja, Dus ja. dat ben ik wel zo'n ding. Dat ik denk van, ja, dan komt ik weer roerie in mij Ja, hoor. lekker jaloers. Heel Ja, goed. nou, mijn zus is gewoon zo druk als ik win het wat. Nou, en ik ook. Dus dat komt al je roerie in. Ja. Goed zo. Tof dat ze best. En zeker. we draaien nog even muziek. Ja, maar we nog wat zeggen over... ja, het is een beetje die hit, hè? Het is wel een cover. Mijn dream. Ja, ik... Hoe ik zie viel nog- dat nou, dat nummer van die? Want hij het uit te treuren dienen. Hij heeft er succes mee Ja, pakt. ja. Ik denk dat je intussen verder best. Ja, ik ben wel bezig met dingen, ja. Hoe gist mij dat nummer op dit stuit? Het noemen mijn dream. Nou, bijvoorbeeld ook dan optredens haar. Ik begin er altijd mee. Om echt van mezelf in tot mezelf te komen. Want het is echt gewoon een hele persoonlijke tekst. En dan kan ik even echt naar mijn eigen lief gaan. Naar mijn eigen rust gaan. En van daar daarna opbouwen naar iets moois. En ik vind het een heel erg mooi vers om dat mij altijd mee te beginnen. Ja, en is het nog steeds leuk om te Ja. performen? Of Ja. best intussen qua ontwikkeling wel Safir dus denkt, nou, dat is geweest? Nee, nee, juist net. Omdat ik telkens dan weer waarom naar het gevoel wat ik eerst hier met het versje en waarom ik het skreun hier. En dat ik dan waarom ten een tijd waarin ik mezelf sabot kwelt ha en inhouden ha voor de vraag, omdat ik bang wie voor reacties van de vraag. En dat ik dat versje dan no jong in zo'n outfit bijvoorbeeld en op het podium weer mensen naar mij scheuren en er binnen van mij. Denk ik van jeetje mina, dan ga ik gewoon zo'n theater in en dus is nou op het plak West echt in de boerest. Ja. Dus ik vind het versje juist mooi om te doen. Hey, even op mensen in de radio nou oorhaan, die luisteren nu eens. Kist zelf eens omschreeuwen wat het oorhaast. Best helemaal in het zwart trouwens. Ja, ik ben helemaal in het zwart Zoals klaar. prachtig uit. Dank u wel, dank u wel. Ja. Wat is op die holle... Een do-rag. do-rag. Ja, een do-rag. Nou ja, ik had dus een zwarte do-rag Ja. op. Dat is een soort van doek. En het is heel erg van black culture, dus Boetenlandse cultuur, vooral donker. Ja, super toevallig. Het is ook Black History Month, super leuk. En dit is een catsuit, nemen ze dat. En dat had dus een peer gotten, dus trouwens sommige stukken kies me liefst in. Nou ja, en een zwarte pantalon en zwarte hakken. Ja. En zwarte handschoen. En een peer leuke sieraad natuurlijk. Stylish. Stylish. Draagt vaak zwart trouwens. Ja, ik vind zwart het kleid heel mooi aan. Ja. Dat vind ik heel erg gewoon dat... Ja, het ziet er wel heel mooi uit. Ja. Daar ben ik mee eens, absoluut. En doe ik eerst het nog gewoon haast. Als je op een gegeven moment 50 plus bent Ja, ik een keer een kop en een sik haast, dan doe je maar door zo. Maar ik vind het mooi dat hij er zo mooi verkleid haast. Dank u wel. Als dit van de radio dus er is ook nog een filmpje van, dat zit op YouTube, dan kist ik nog mij shim. We beginnen de volgende plaats. Gloria Gaynor, I Will Survive. Yes. Dat noemen wij old school dit. Ik vind het een heerlijk nummer. Gewoon de swing, alles, het zwerken. Ja, mijn optreden doe ik altijd. Ik vind het gewoon heerlijk, want iedereen kent het. De tekst is gewoon super mooi. En de titel I Will Survive, dat past gewoon sabbelt bij wat ik die en haar om hier te komen. Dus dat nummer is mijn nummer. Een absolute klassieker, zowel in de disco als op de radio. Van alweer een tijdje verlink ik je vertellen. Dit is Gloria Gaynor en I Will Survive. En dan vind ik het dubbel leuk dat mijn gast van Joert, Rowan Veldman, heel erg jong nog, bij San Plato komt. En toen tussen ik live dot. Dit zijn lekkere platen, stinks van alle remmen los of net eigenlijk. Dus ik altijd, oké, wat meesten nou zitten. We gaan nou al je steen, je dansje alle in mij, want dit is I Will Survive. En dan komt hij erin en dan iedereen reageert er zo leuk op. Ja. Dus ik gewoon een superleuk nummer om even alles op te zwepen. Ja. Ja. Hoe die optredens sprutsen. Hast je een vaste set of past dat elke keer ongewenst maar steeds? Want zo lang draait het natuurlijk echt nog net mee in het hele live circuit, denk ik. Nee, klopt. Meestal ook wel het verste ding. Van mezelf ook makkelijker. Omdat ik er dan nog even om wennen kan. Dus ja, het bloot altijd wel wat hetzelfde. Want wat voor circuit is het op dit stuit? Of dorst eigenlijk best heel breed qua optredens bezig? Ik ben tot nu toe heel breed bezig. Ik doe het echt best wel volle van bijeenkomsten tot echt optredens in bijvoorbeeld de Lamar in Amsterdam. Naprogramma's van ding. Dus het is best wel breed en heel erg verschillend van mijn kwander. En dat vind ik wel mooi om dan te kunnen,
oriënteren van, nou, wat vind ik nou echt leuk en wat vind ik wat minder om te doen. En dat kom ik wel achter, ben ik wel achter, van een stukje. Ja. Dus het is wel super leuk om te doen. Ja, want we zitten eigenlijk nog midden in een soort zoektocht van nou, misschien wel als persoon, maar ook als artiest. Van welke kost het Absoluut. opworst, denk ik. Absoluut. Ja, want natuurlijk want ik doe dus een theateropleiding. Dus is ik te zien van, nou, wil ik dan nou echt door mijn jong? Of ging ik nou naar de theaterkant? Dus daar is dan ik nog soms een beetje tussen. Van, nou, wat vind ik nou mooier om te doen? Maar, ja, tot nooit als jong natuurlijk. Ja. Maar, Nou ja, hij had ook nog wel musicals. Maar Ja, als daarom. artiest op zichzelf probeer je onder de bak te komen. Precies, dus het is nog echt een hele grote zoektocht. En dat vind ik alleen maar mooi. Ja, En vooral op deze leeftijd, ik ben al 18, dus alleen maar mooi om te doen. ja. Oh ja, cliché, maar dan ben je toch hartstikke jong. Dat Ja. kan alle kanten op. Ik ken alle kanten nog op, alles kind nog. Nou ja, en toen zei ze het even in een soort bijzintje. De Lamar, dat is oer de Oosterhoek heen richting Amsterdam. Maar horen we de mensen die in Ljouwt, maar de komt eigenlijk uit Griep. Ja. Toen was het paard naar de Ronestad, dus intussen al voen. Ja. Hoe hast je dat voor elkaar gekregen? Er wie dus een vaststelling in Ljouwert in de Harmonie. Dat wie een première van Gemma. Dat wie een vaststelling voor een man en een vrouw in één lief van Fabian Klaas Jansen. Super mooie vaststelling. Ik gang zoek toch naar die cells. En toen werd ik vregen om hier in de Harmonie, in het naprogramma, te jong. Dus ik dacht van, oh super vet. Dat wie eigenlijk een week of 2 weken Nederlands Got Talent. Dus ik dacht van, wow. De Harmonie, wow. Ik dacht van, jeetje mina. Dus ik zei, ja tuurlijk. En, dus ik vond het super mooi om te doen. Toen zit er een paar maanden tussen. En daarna kreeg ik een berichtje via DM, via Instagram dus. En dan wie Fabian zei van, hey Rohan, zou je het leuk vinden om dan in Amsterdam in de Lamar? Ik zei, ho. Ik zei, wat? Ja, Ik dacht, hè? ja. Dus hij zei van, zou je het leuk vinden om in de Lamar bij het naprogramma op te treden? Ik zei van, ja. Ik zei, ja, het is Amsterdam, tuurlijk. Dat vind ik super mooi om te doen. Dus ik dacht echt van, jeetje mina. Ja. Dus ik was helemaal onder de indruk daarvan. En toen stiek ik een paar weken later in de Lamar in Amsterdam. Dus ik neem een vol na het prachtige hoornkleid. Ja, toen ik dit kon. Ja, Oké, klopt. spannend. Ja, klopt, zeker. En krijg je dan nog wat ruimte om die zelf wat te presenteren daar? Of zit iedereen Ja. toch wel aan de borrel met de recht naar die taal? Nee, dat valt wel mij. Dat voelt heel erg daar. Want meesten die kwamen letterlijk naar Varenta om te zien wat er gebeurde, wat ik zong. En om echt het te vieren. En dat zie ik eerst net echt toch. Want Amsterdam is toch wel de grote stad. En dan denk ik van de meesten meer op zichzelf. Nou ja, maar du hast nogal wat ambities. Al wist misschien nog net precies worst. Maar Ja. dat was wel heel vierkom, had ik het idee. Ja, klopt. En dan is Amsterdam wel een van de places to be. Ja, klopt, Toch? zeker. Ja, dat zeker. Maar ik weet niet hoe stoer daar is die eerst. Nee, ik vind Amsterdam wel echt een van de grootste plakken. Ik zou dan wel zeggen van, nou, Friesland vind ik gewoon het mooiste plak om het te jongen natuurlijk. Want het is gewoon thuis. Maar in Amsterdam is het wel echt huge. En dan kun je meer uitpakken. En Nou ja, daar ren ik het Talent Scouts om, neem ik op. ja, daarom. En als daar iets breder is, dan is het daar om diezelfde te verkeerpen is makkelijker. Nou, juist net makkelijk, maar wel mooier. Hoe Ja. ging het? Heel goed. Hast je dan zenuwen? Ja, toen wel. Dat wie van het eerst ook weer zenuwachtig wie. En vooral in het voor, neem ik aan? Of hast je dat dan ook nog wel eens tijdens een optreden? Dat ik denk, oh god. Nou, ik had het gewoon altijd mijn droom. Dat ik denk van, oké. Echt aan de kriebels? Ja, dat ik denk van, dit is het begin van wat ik doen ga. En misschien sluit ik me wel volledig aan dat ik sabbelt in mijn eigen verhaal zit. Dat mensen me net iets, gewoon net meer snappen. Dus dat ga ik altijd. Maar dan als dat versje voorbij is en dat ik feel dat het goed is gaan, dan denk ik van, top. De rest kan er ik wel achter hoor. Ja, want het is nu wel vaker vreemd, maar dat die verwondering, hè, hoe prachtig die taal, het Frieskick broekst. Maar ja, als die is daar, ik weet dat in de Lamar dat Frieskick broekt haast trouwens. Ja, Maar zeker. hoe ben je dan de reacties of zo? Enig meneer, leuk hoor? Of grappig hoor, ik verstond het niet, maar ik vond het heel erg leuk hoor. Of valt er wat daar? Het valt wel daar. Het is altijd heel... Het meest ben ik gewoon stil. Gewoon van... Wauw. Dat is soms wel gewoon... Ja, dan is het gewoon echt wauw. Dat ik denk van... Oké. Maar dat is dus die persoonlijkheid en die talent, die mensen dus... Ja, en dat is... De barrière die is met die taal toch een beetje haast. Ja. Dat jongs dus blijkbaar voort. Ja, klopt. Wat meestal dan ik heel vaak zeg is dat ik het samen mooi tegen bij mezelf hou. Maar de Friese taal, maar hoe ik me klein, maar hoe ik Christian en hoe ik mezelf echt ben. En dan denk ik van,
mensen vinden me leuk om waar ik ben. En dat zie ik vroeger heel bot dat ik daar hoe dacht van, nou, ben ik wel leuk genoeg voor de rest. En vinden mensen me wel leuk hoe ik ben en hoe ik doch. En om nooit aan te zien hoe mensen me leuk vinden om wat ik dus echt ben. Dus soms nog wel emotioneren dat ik denk van, jeetje mina, waarom had dat nou zo lang worden voordat ik het echt cool heb. Ja. Maar dat vind ik echt super mooi. Is dat een moeilijke periode van? Ja, ik ga heel veel bij mezelf zitten op dat moment. En ik ga me een hele tijd alleen veel terug. Omdat het toch iets in een holle haast. En ja, gooi het er maar eens uit. Maar ja, dat was dan net. Omdat ze dan echt zo bang is van wat mensen ervan zeggen. Hè? Maar wie is het meeste met dwaande? Ja, met de meningen van boeten. Ja. Ja, echt met de meningen van boeten. En dan ten opzichte van die hoedkleur of meer die identiteit of toen die niet echt seksualiteit? Ja, toen werd het echt seksualiteit. Ja, dat ik echt dacht van ja, als dit nou is, dan kan ik het wel gelijk voor het gaan. Ja. Ja, dus dat vind ik best wel eng. En soms op het randje zitten van denken van nou, doch ik je nog goed om hier überhaupt rond te rennen. Dus dat viel dan soms ook wel raar. En dat ik nou echt denk van wow, als het Safi is bier is en ook niet is, dat is echt zo mooi om dan waarom te zien. Ja. Wie eenzaam of net? Ja, heel eenzaam. Omdat ik dacht dat net iemand me helpen kon. Hè. Nee. Of hoe helpen. Dus ja, dat weer heel eenzaam, ja. Je bent nog hartstikke jong, dus Ja. ik kan me voorstellen dat dat proces in hollen, in je lief nog net stoppen is. Nee, maar had je nee, één klopt. idee best nog steeds van diezelf? Ja en Of nee als- eigenlijk. Hoef je geen besluit in te nemen, ja? Ik bedoel, Nee, het is niks een beetje, ja, het is nog steeds een soort van zoektocht. Maar Dat was vind het ik eerste heel gevoel mooi. smeertig, zeg maar, no? Van mijn gevoel, hoe? Nou, waar is Roan? Nou, ik zie altijd gewoon een beetje naar vregen van, ben je nou een jongen of een meisje? Dan krijg ik zo vaak de vraag, laat ik vakantiewerk dienen. Bent u nou een jongen of bent u nou een meisje? Dus ik, nou, ik ben gewoon Roan. Ik ben gewoon Roan en zak is ja, me gewoon nimmer. Ja. En dat is gewoon alles was witte maast. Ja, punt. Ja, precies. Klaar. Ja. Nou, dat is wel snel gaan, want we Perry Vlien water helemaal net op discussieerd. Nee. En ik had het idee, maar goed, dat is misschien ook voor het oudste vraag van wordt het accepteerd als dat zeist? Ik ben gewoon Roan en dat doet er even niet toe of ik een hij of een zij ben. Ja, het Want ben je bent een natuurlijk op woordman, dat hè? Dus moment- best een Ja. woordpikje, hè? Dus, Ja. he, she, hè? Daarom. Nee, het is wel dat het nog ja, wel vredig wordt, want ik ben dan ben natuurlijk. En dan die maakt dan natuurlijk de anderen weten voordat ze goed kunnen sliepen. Ja, ja. Ja. Dus is ik altijd, nou, het is gewoon Roan. En dan vrees je terug en dan zeg ik van, nou, waarom was het witte? Of ik ren er gewoon mee bij. Maar het wordt meestal wel geaccepteerd. zeg. Ja, meestal wel. Ja, heel vaak zelfs. Ja. Dan dat is best knap trouwens, vind ik. Van de T, het is even los van die, hè? Ja. Maar, van iets wat eigenlijk zien die Vlien totaal net spelen. Nee, klopt. Ja. En ik wil net zeggen dat het 100% geaccepteerd wordt. Ik denk dat er nog een hele grote te heilen is. Zeker. Zeg maar een als oude wijze man inmiddels. Maar het verbaast me wel hoe snel die acceptatie van het gaan is Ja. eigenlijk. Maar goed, toen krijg je er echt mee te meiden. Ik net natuurlijk. hè. Nee, precies. Nee, het is wel heel erg soms confronterend dat ik soms ben, nou, op TikTok bijvoorbeeld, dat ze gewoon echt compleet oud maken worden door mensen die eigenlijk helemaal niet te krijgen aan mij hun leven. Dat ze compleet oud maken worden om hoe ze eruit zien of hoe ze binnen. Zo van, of iemand is bijvoorbeeld transgender en dan is ik helemaal kaft van, gadverdamme en bla bla bla. Dat ik denk van, jeetje mina. Maar op social media dat iedereen heel vol. En dat is het probleem ik meer. Op social media begint het gewoon heel erg. Ja. Kist dat wat handelen of gaat het 10 door nog wat voorbij eigenlijk? Dat Bij soort. mij is het echt gewoon, ik shirt en ik swipe het voort. Ja, Dat ja. is oprecht. Omdat ik nou sabbelt met mezelf, nou goed met mezelf ben. Denk ik van, nou, doe dingen toch nou echt net dat ik mijn gelukkig bepalen terug in ieder voor een snotneus die een domme opmerking onder mijn TikTok plaatst. Zeker net. Precies. Ja, precies, Nee, dat doet me niks meer, nee. Mooi dat dat zo is. Ja. Dat is goed om te jaren. Nogmaals, Claire ben we dan lang net in de maatschappij, maar Nee, dat zullen we wel een zeker net. tijdje door je. Ja. Maar ik ben blij dat er blijkbaar een modus in voegen haakt. Ja. Zodat die ontwikkelijk is. Want ja, ik ben egoïst, want ik wil graag grote talenten in Noorderwien gaan. Dan gaan we wel bezig zoals jij nodig. Die mooie vestjes, jongen. Of mijn mooie vestjes omkomen, want de volgende plaat die we draaien in, komt van Itzilia Rombly. Ja. Geweldige zangeres trouwens. Ja. Het nummer In Balans. Super mooi nummer. Ja, gewoon omdat het mooi is. Of was hier nog een verhaal bij? Omdat ik in deze tijd, dus dat ik heel veel doe, haak ik een hele tijd aan van, nou, doe ik het wel goed? Ken ik dit nou al? Ben ik wel, oud genoeg? Of wie is genoeg om dit nou op 18-jarige leeftijd al te doen voor iedereen? En een voorbeeld te wijzen van de jongeren. Dus ik wil heel wat ziek in de, nou, ken ik dit echt wel? Dus ik dacht van, nou, ik stap hier gewoon even mee.
Maar dat lukt me niet. Dus heel veel twijfel en heel veel mensen willen pleasen willen en alles goed willen voor een oor, maar die zelfs verjitten. Ja. En nou ben ik weer meer naar mezelf toe en dan alles met wel weer in balans. En dan zou je dit noemen en dan gaat het te goed. Wauw, wat wist je het? En dan nog maar 18 nog, Geert. Ja, nog maar 18. Ja, nee. Ja, je maakt elkaar nooit met elkaar vergelijken, maar ik wie op mijn 18e, ik weet zien niet verder. Toen ik dat soort, denk zo, waar sta ik ergens in het leven? Ik vind het fantastisch. Respect Bedankt. in dit geval. En we draaien mijn productie dit nummer namens Rowan dan maar, Celia Rombly en In Balans. Niet delen met de twijfels, maar nu kan ik dat wel. Ja, dat was toen en dit is nu. We staan voor een nieuw begin. Ja, vandaag. Prachtig nummer van Celia Rombly, In Balans. Die op het Yes. muzieklistje van mijn gast van Joert Rowan Veldman. Van origine Grieper, Woordpiek, om het zo maar eens te drukken. Zit er een beetje Woordpiek in die of net? Zeker. Ja. Dat vind ik wel grappig, best jong, en in Amsterdam, het leven lakent die daar. Ja. En toch, als er een pekertje mee zijn, ik moet een uitsturing op van, ik ging hier wel in Friesland, hè? Ja, klopt. Ja. Wat is dat? Ja, het is gewoon thuis. En het is gewoon van mij, ja, om gewoon even weer op te laden of zo. Want ja, Amsterdam, superleuk, alles, grut, bam, bam, bam. Ja, Ja. glamour, glitter. Ja, klopt, super fijn. Maar dan vind ik het wel super mooi om weer waarom naar Friesland te gaan. Om het gewoon even met de daal. Vertrouwd. Ja, vertrouwd zeker. Ja, en dat mag gewoon een goede basis zijn. En dat haak je in Friesland. Ja. Ja. Prachtig. Nee, Ja. vind ik leuk op die jaren. Want Ja. de meeste mensen rond die leeftijd, wat ik eigenlijk heel goed zong vind, die nou, je maakt zich wel eens even wat los, meisje. Ja. En die, nou, een beetje schoppen mag altijd een beetje, dat ken ik niet kweer. Maar doe haast toch wel een heel groot plak in je hart van, daar kan ik mijn rust vinden. Dat is het Ja, klopt. plak waar ik me veilig viel dus. Ja, want vader had dit al je, de wies is, maar wat ik nou al je doe, dacht altijd, ik ging in Amsterdam wenjen en ik ging in Sangret Hoes wenjen en daar en daar en daar. En nu merk ik pas dat ik denk van, nou dat is helemaal niet nodig, ik heb juist een basis nodig. Ja. En uit die basis kun je altijd uitvliegen Westworst en kun je altijd weer omkomen. Ja. Nou, en dat haak ik dus hier in Friesland. Ja. Ja. Daar hebben we het al in begonnen. Daar was op een gegeven moment op een zolderkamertje die eerste, nou zou ik het zeggen, stukjes Ja. zong dus. Hoe ging dat? Ja, dat wie op mijn kamer natuurlijk. Daar hebben we in de teksten geschreven, mijn eerste teksten. En eerst dacht ik van, Maar iets daarvoor nog. Eerst meisje jongen. Oh ja, zeker. Ja, eerst had ik gewoon Beetje karaoke. karaoke gevoel. Ja, eerst karaoke en eerst heel zachtjes natuurlijk, want het hier maar weer ook jong. Dus ik helemaal zachtjes van. En daarna ging ik telkens wat loerder. Nou ja, en daarna denk ik pas van, oké, we gaan nou wel gewoon proberen. Het is toch op mijn kamer. Nou, klonk het eerst nergens naar, vanzelfs. Maar telkens zou de trap op gaan en dan, nou, steeds blik. Ja, hij was nog steeds skill wel echt bot dat in Ordelje. Wel wat theater-minded binnen. Ja. Dus het is net een hele onbekende wereld van hun, denk ik. Nee, zeker net. En nou, misschien het theater is net onbekend voor hun, maar dit wat ik nou dus door qua echt optreden, dat is voor hun wel wat onzer. En dan juist soms ik wel dat ze denken van, oh ja, oké, en wat is nou aan dan? En dan denk ik van, oké. Je snapt het net. En hetzelfde met TikTok bijvoorbeeld, social media. Ik ben helemaal net zo van de social media. Dus dan ben ik daar met mijn TikTok, dus ik hi schatjes. En dan ben hij mij, hi schatjes. Want vindt hij dan lullig, vindt het dom. En dan zei hij van, nou, maak dat nou sa. En dan vind ik ook wel grappig, dus ik hi, hoor even stil. Dus dat maakt het alleen maar leuk. Ja, een echt oldschool gezin. Heerlijk. Ja, dat werkt. ja. Ja. Hij heeft me dit een beetje begrepen, maar ik net weer helemaal. Ja, precies. Ja. Maar zo jij het denken. En zo kiest hij eigen dingen ontwikkelen. Maar het lijkt me van die ontwikkeling wel heel belangrijk. Dus die dus echt thuis veilig viel om Ja. de eerste stap te zetten op het gebied van het jongen dus. Ja, klopt. Wat hast les hoor? Ik had in totaal, ik denk, een uur zangles gewoon. Ja, en dat wie dan, ik wil best wel een tijdje voor om. Dat wie denk ik toen wie ik 15 denk ik. Had ik een uur zangles gewoon. En sindsdien doe ik nog alles heel bot zelf. Maar ik wil wel zangles ook inpakken. Ja. Want het is van mezelf, van mijn ontwikkeling beter, van mijn stemgebruik beter. En daar lees ik gewoon super vol van. Ja, techniek is alles heen. Ja, techniek is echt alles. Ja, en dat haak ik gewoon nog net helemaal. Nou, en dan kies je altijd meestal om hulp vragen. Ja. Ja. Want wat doen ze op die opleiding? Hè? Dus is bij D-Drive en dan theater, acteur, Ja, klopt. afdeling.
Doen ze daar al een proto met stemtechnieken en dat soort zaken? Ja, we hebben wel stemlessen. Dat hebben we dan van Susanne Zuurbier. Dat hebben we dus wel. Maar dat ben dan echt blokken steeds maar. En voor de rest hebben we alleen maar oren theatervakken. Zoals ja, improvisatie van Janne Hogeveen. En dan echt nog wel... improvisatie van Job de Roo. Die had dus de vaststelling P. spelen. Waar mij er dus een Gouden Gurbe had won. En die speelde toen ik in. En dat deed ik super mooi. Dus ja, net hele volle stem. Er mogen wel wat meer, maar dat ben ik bij. Want du hast een repertoire intussen. Ik los van het Friestalige, maar Glory Again, dat draait bij Suverkijk leven. Dat broekst ik in optredens wel eens. Kost je dat voor de moeite om Aarse nummer uit de Holland te leren en ik dat technisch goed del te zetten? Dat is wat anders dan mij bedoeld in de douche mijn nummer. Hè? Dat is het zeker. Doe maar eens performen. Ja, om het in mijn hond te krijgen is net heel moeilijk. Maar de techniek erachter, want ik hou natuurlijk om gewoon riffjes erin te gooien. Nou, dat is soms wel moeilijk, hè. En ik wil les dat ik denk van, Rohan, ik doe gewoon een normaal, jongen gewoon, in plaats van die riffjes tussen terug. Maar dat vind ik wel leuk en dat is gewoon hoe ik het doe. En dan is de techniek is wel heel belangrijk en soms ook moeilijk. Ja. En ik is soms heel frustrerend. Ja. Want we onderschatten het wel eens. Het jongen is echt een vak in dat opzicht. Hè? Klopt. Hè, we menen al dat we het kennen, maar dat valt vaak zien. Zeker als het professioneel dorst. Hè? Ja, dat. Ik dacht in het begin, ik had gezegd van, dit lukt me wel. En dan komt ze niet op een punt van, oké, dit komt er dus ook naar bij. Oké, prima. Dus, maar ja, leer weer van. Ja. Jong, hast al wat ervaring op een gegeven moment met optredens, je hebt in de studio's west. Maar eerst makkelijkste stap richting Hilversum. Ja. Show, Holland's Got Talent. Hoe groot wie je ook van die gevoel? Ja, van mijn gevoel wie dat... voel op zich wel mij. Ja, het is net, denk je, dit, je hebt je boven de pet of zo? Nee, natuurlijk. Ik ook gewoon een, 14e kont kregen mij jong dat ik daar mijn dream hier won. Wel goede basis dus. Ja, ik heb een hele goede basis gehad. Nou, ik ben in Friesland. Dus super mooi wie dat. Maar toch wel een oorswerken dan zo'n full-scale production. Dat wel, ja. Ja, dat wel. Hoe luistert het dan uit? Ja, dat wie wel oors, ja. Het wie grutter, het wie heftiger, meer show natuurlijk. Maar voor de rest, wie net echt dat ik denk van, ik ben in de oors gedraaid, maar nog helemaal Zadwaan of zo, wat ik ben in Alsmeer, bla bla bla. Nee, ik ben nog gewoon een rustige Rohan uit Friesland. Ja, wie is daar alleen, hè? Of is het meestal mij? Ik hier Abigail mijn naam, ik hier mijn... Abigail wie backstage. Waar is dat? Abigail Potts, dat is een hele goede vriendin van mij, echt een beste vriendin. Die had ik wel in de theater zitten, mij in de theater zitten, dat alles op squal ik net goed ging, want ik giet in de rachten op splitting, dat wie echt geen squal van mij. Riet ik net in on om daarheen te gaan, want ik voelde me daar gewoon net eens veilig. Dus dat is net een mooie plak. Maar ik zie wel mijn Abigail op squallen daar, dus super leuk wie dat. Dat is echt top, echt top. Dus die wie mij. Friends for Life. Zeker, ja. Ik denk er nog steeds wat broer en zus binnen, want die is ik adopteerd, maar dat gaan we nog een keer uitvinden. Misschien een leuk programma van Friesland. Maar ja, zie wie mij. En in de jongens kwamen mijn twee ouders, Safiro, dus echt een hele goede vriend van mij. Lakisha is dan de nicht van Safiro, ik neem eigenlijk dat mijn nicht. En de ouders van Safiro en zijn broerke. En mijn tante, dus 8 personen zitten er in het publiek van mij. Een hele delegatie. Ja, best wel. Ziet ik mooi van Rome, weet ik. Dus ik koes mooi zien. Dus die wien al je mij in dat mooie proces. En die wien er ik bij toen de gouden knop indrukt waard. Super mooi, echt. Ja, want op een gegeven moment, als we het langer mij rest in dit wereldje, dan nemen we dat de buzz. En dan begint het om hem in je heen wat te buzzen. Dan wordt er op praat, komt er een stukje in de krant, dus op een radiohuis toe, et cetera. Dan begint er wat te borrelen in. Ja. En dat gebeurde met mij, hè? Ja, klopt. Die ging net toch. Nee, maar hier is het terug op dat moment van, we doen niet praten, de bus die er gewoon. Nou, in het begin net echt eens. Ik denk eerst van, oké, ik plaats het zelf gewoon. Ja, gouden knop, dit en dit. Maar toen werd de naar wekker en niet een keer plus 190 volgers en reacties dat ik denk van, en gemiste gesprekken dat ik denk van, oké, wat is dit? Wat maakt nou aan? Wat is de bedoeling? Maar de bus, hoe het dan heet, is wel echt superleuk. Ja, het is voor die zelf wel helemaal leuk dat ik denk van, Ja, maar dat gebeurt oké, ja.
Dat ik denk van, mensen gaan het al wel zien. Ja. Ja. Ja, en die show begon te leven. En dan nou was het al 16. Inderdaad, bellen, appjes Ja. en al die... Ja. En bist je dan teleurgesteld dat je het net wist? Of bist je er eigenlijk ik ben Nee. net zo bot mee bezig? Totaal net Ja, dat eigenlijk. was winnen, neem ik Tuurlijk, op. die wel leuk was, maar ik denk nou nog steeds, ik ga een rustig vestje, mijn dreams litten en ik ga een disco nummer deel set. Dus ik ga gewoon 2 super mooie dingen deel set. Wij jongeren in Friesland en de boeten zo voelen mij kennen dat het zo mooi is dat ik mezelf daar zo deel set na. Ja. Dus daar ben ik alleen maar blij op mij. Ja. Ja, Ik verdien carrière natuurlijk. Het is even Klopt. een punt. Misschien is het wel goed als het net won haast. Want als de rest van je leven bekend als de winnaar. ja, dat wel. Ja, En dan klopt. is gewoon een deelnemer geweest ooit. Ja, klopt. Maar ja. had je zelf wel deel zetten kind, hè? Ja, daarom. En van nu ha ik een hele mooie basismeidskind van mijn carrière die ik nodig had. Want dat wil ik gewoon een starten van eigenlijk. Nou, een soort van een starten van. En daarop ga ik nou zo verder bouwd dat ik mijn eigen persoonlijkheid ontwinnen ben. En dat mensen nu direct van kennen. En dat is nog veel mooier dan alleen maar van... Oh, du bent toch die jongen van Hollands Got Talent? Dat is het nou niet meer. Het is nou de jongen van Hollands Got Talent of van TikTok of gewoon oren ding. Dus het is super mooi dat dat nou ik zo breed werd dat ik mijn eigen persoonlijkheid vormt ha. Ja. Rowan, uit Griep. Ja, Rohan Udgarib. Prachtig hoor. Ja. Wat wist helpen? Of had je adviseurs om die heen? Soms heel... Nou ja, een goede vriendin dus. Ja. Klopt, heb ik ook het best wel vaak Dat bij was een wel ding iemand die gehad. ik een beetje in Grail hoort, met die drokke gedrag of net? Ja, Carenza van der Meulen. Die weet die wel een beetje hard te remmen? Jawel, ja. Want ik had dus mijn paarse vrijdag ga ik optredens gaan op Squalm. Nou, Carenza wie ik met mij. Super mooi, ze wie dan echt echt mijn manager eigenlijk. En echt beveiliging. Want Squalm bent toch soms wel wat spannend qua drukte. En, want ik doe er zelf ook in mij natuurlijk. Maar gewoon om het even rustig te houden. Dus wie ik gewoon mij. En dat is echt een persoon waar ik alles wil op tafel vertrouwen. Qua zaken en alles. Maar had je het nodig? Een paar mensen om die heen die... Ja. Al is het net zwart op wit met een contract of zo, maar die even een beetje een rol van een manager of een begeleider. Of die Ja. even helpen op momenten dat het... Zeker, ja. Ik ben nog op zoek naar echt verste bezig ervan. Want eerst dacht ik van nou, het is even een golf die er komt. Maar ik merk nou dat het gewoon echt bloedt, zeg maar. Ja, je de telefoon vaak in dat opzicht? Ja, en qua mails en ding, dat is best wel drukte. En ik doe nog gewoon squallen. En daarnaast wil ik natuurlijk ook nog gewoon ding doen. Dus soms ga ik wel ten koste van mezelf. Dat ik denk van, stress. Dus het is wel, ik ben wel een ziekje naar een verspersoon die het mij meer regelt. Ja. Maar tot nota ga Carenza. Ja, maar en ik zit mijn pro-respect, dat best een lekker eigenwijs figuur. ja, ik jou net snel van, echt net. Nee, dat zou ik Nee, zeggen. zeker net, Ik toch maar net. geen type die zegt, nou bedenk het maar voor mij. Nee, zeker net. Nee, hè? Ik die muziek, dat van optredens, ik doe dat zelf. Ja. Maar net in ons in de concert en ik niet onkomen, want dan is het fout. Ja. Nee, dat doe ik zelf. Ja, heerlijk. Oh, ik ben er een gelijk helemaal stressig van. Ik denk dat ik iemand ooit niet handen moet, Jan. Dat doe ik niet, hè? Echt niet, dat doe ik lekker zelf. Nee. Ik ben te eigenwijs. Ja, ik ben mails, dus ik zeg van ja, dat lukt me wel. Ik denk van. Ja, en toch zit daar iets dubbels in. Want hoe heger het komt, hoe meer succes het hast, hoe meer het vaak leefst wordt. Hè? Ja, Des te minder controle als vaak nog hoe die in carrière. Dus Daarom. Ja, maar dat lijkt mij best ingewikkeld. En Safia best nog net. nee, klopt. Maar de soes wordt jonger in een keer. Ja, klopt. Dus daarom ben ik heel. Ik zie je de meesten natuurlijk wel meteen met me te reageren, maar ik vind het wel spannend. Want als het voor de goede meesten gaat die net het verkeerde met die vagasisma. Nou, ik heb me voorstellen dat je net die versoepen wordt. Nee, dat is. Dus ik denk van nou, had ik dan, wordt er iemand bilid, dan kind werd dat ik mezelf helemaal kwijt ben op het lijst. En dat vind ik dan wel een spannend dingetje. Maar dan was ik gewoon shit naar de goede persoon. Ja, Ah, kom maar goed. daarom. Precies. Een nuchtere woordske. Hol op die rompzoek zeggen. Dus dat, Ja, dat ik zie wel werd op shit. Ja, als ik het net leuk vind wat er gebeurt met me, dan zie ik dat zeker wel. Ja. Dat is echt, nee, hoe is net in één keer zeggen van ja, doe maar dit en dit, want dat doe ik net. Nee. Nee, het is überhaupt een stukje matten. Hallo, waar het zo spist. Duh. Doei. Hallo. De komende tijd, wat hast je in de holle? Wat worst? Ja, best met een opleiding bezig. Ja. En verder? Ja, verder ben ik me nou best wel voor auditie aan het aanmelden. Hoe werkt dat? Is dat een soort circuit? Of binnen internetpagina's voor wedstrijden? Oh, Ja. er is in Amsterdam, in Rotterdam, in Ljouwert Ja. een auditie of zo. Hoe werkt dat? Ja, ik zit dan ingeschreven bij castingbureaus. En via daar is dan vregen worden, want hun krijgen een ding binnen. Ik is vregen worden voor, was auditielanden voor. Nou, en dan zie je ze op de rol goed bij die pas. En dan mag ze een film opsturen van een scène die zo'n spelen is. Ja, en dan gaat het zo terug en dan ga ik les naar die in mijn GTS deed. En zie ik van de 30 personen die het auditie dienen hebben, zie ik bij de laatste 6.
dat ik al denk van, jeetje mina, ben ik net worden. Maar dat stukje, ik zie bij de laatste size, denk ik al van, jeetje. Goed voor je zelfvertrouwen. Ja, eigenlijk wel. Ja. Dus dat vind ik al super vet. Ja. Nou, en dan ik maar de Passion dat er nou aankomt. Dat, kijk, Audi CD&H, dus fingers crossed. Dat zou ik wel echt heel leuk vinden. Ja. Ja, de zijstraat hebben we best inschrijven bij castingbureaus. Dat is echt zo'n dingetje. Wat binnen goeie en wat binnen min. Ja. Hoe komt je daarachter? Doe je dan research of zo? Of? Daar ga ik dan docenten op squallen weer van. Want die Ja. hebben er super volle van. Ja. En waar ik goed ben. En die hadden ik wel bereikt mijn oren meestal van, nou, dan stuur eens weer terug van, nou, is dit goed of is dit net goed? Ja. Nou, dan jij ik vanzelf ja of nee. En dan had ik ja. Nou, als je zegt, hoi, ik ben Rowan Veldman, ik ben 18 jaar oud. Dus dan typ ik alweer. Dus Ja, maar dan was hij zelf wel verkeerd natuurlijk. Hè? ja, zeker. Ja. Dik niet best ingewikkeld. Ja, soms was ik wat oedreun van je. Ja. Heel soms was ik gewoon even wat meer vertellen hoe die zelf daadwerkelijk worst. Om echt binnen te komen. Ja. Dus dat was nog wel spannend. Maar ik moet even denken aan de liedje Rowan die op Groenlei te stampen om aandacht te vregen. Dus, Nou, dat maakt dus eigenlijk wel. Ja, eigenlijk wel en, op groen en nou doet het iets op een beschaafdere manier, maar eigenlijk Ja. doet het nog steeds hetzelfde dus. Eigenlijk wel. Ja, eigenlijk wel. Shit, dat ben ik gewoon. Nou, dat is het alweer. Ja. Nee, maar auditie is superleuk om te dwaan. Dat is helemaal leuk. En van 31 maart ben ik helemaal zin in op de middenstip van Heerenveen. Ja, die is Fries volkslied aan. Ja, klopt. Wauw. Ja, op de middenstip van Heerenveen. Dus die vind ik super om te dwaan. Ja, Ja. voor SC Heerenveen vrouwenvoetbal. Dus het meeste moet ik gewoon schenk komen. Want dat gebeurt nou net zo snel bij vrouwenvoetbal. Meestal denk ik van, bij mijn vrouwen. Uh-huh. Die kennen hetzelfde. Die kent hetzelfde als de man. Let maar op. Ik kan hier vragen, die. Hoe belangrijk is de humor voor die? Oh, heel belangrijk. Maar dat koers Ik van zie die merken, straal, denk ik zie die leidje. Ja, dat is... Ja, nou, sommige mensen leidje hun ellende voort, maar dat hakt bij die net. Nee, ook ellende hadden ze ik wel een Nee, maar die lach is volgens mij eerlijk en Ja, oprecht. ja, klopt. Maar ik kan het ook alles wel leuk vinden om te dwaan. Dus ja, Ja, komt ze er is in dan een niet. soort snoepwinkel, vind ik gevoel, momenteel. Ja, eigenlijk wel. Ja. Ja, eigenlijk wel. En dan zit je er gewoon eens aan te denken van, nou, vind ik leuk om te dwaan. Nou, en dan leidt ze gewoon heel volle. Gewoon happy de peppy. Precies. Leuke mensen om die heen. Ja, zekers. Zekers. Mijn dream dus, toch. Ik ga minder in. We draaien nog hier een nummer. Het eindbesluit van het prachtige verhaal wat ik van die jaren mocht. Dank, alvast. Yes. Billie Eilish. Ja, dat is toch een icoon van deze tijd, hè? Ja, zeker. Ja, kist eens uitlezen. Nee, misschien zit er nog wel in van 60, 70 van de radio. Wat is een Billie Eilish dot voor de hele generatie misschien wel? Billie Eilish is... Ben een heel Grutte soort- worden, ja, maar een Grutte vraag ik maar. Billie Eilish is een heel soort haarzelf. Heel soort haarzelf. Is dat het? Oh, is het trouwens het eindveske? Ja, Dan is een oren leuker, denk ik. nou dat mij. Wij hier het board klitste, maar welke is mooier voor dat onbelangrijk? Cuff It van Beyoncé. Oh. Als het voor het einde is, Ja. dan is Beyoncé leuker. Dan is Beyoncé wat leuker. Wij draaien geen Billie Eilish. We draaien geen Billie Eilish. Board, die mij hem opzieken op YouTube. Dan geven we naar Beyoncé. Beyoncé, ja, daar ging ik 18 juni ook nog in. Hè. En welk nummer? Cuff It. C-U-F-F. Spatie It. Ik ga het hier. Dan geven wij Beyoncé als laatste draaien. Dat vind ik leuk, spontaan. En ik kan uit de ervaring spreken. Ik ga Beyoncé een keer live zien. Ja, ik 18 juni echt. Met mijn dochter. En van alle concerten waar ik met mijn dochter heen geweest ben. Ja. Wie dit wel de meest indrukwekkende. Ja, hè? Ja. Maar de meeste ik even niet lezen, want we hier het even op Billie Eilish. Maar de sprong is heel gauw maken naar Beyoncé. Ja. Wat maakt Beyoncé nog meer bijzonder dan Billie Eilish? Nou, Beyoncé is sowieso al een heel tijd een voorbeeld van mij geweest. Ik oren wil zijn, Beyoncé is mijn voorbeeld. Want hoe die dingen op het podium del zet, dat kan net in je oor. Dat Nee. kan gewoon net in je oor. Ik had dit echt, het is echt zo. Het is, Dat is. En gewoon echt, want Boeten, het podium om, is een heel erg verlegen type en heel erg ingetogen en zo. Maar als je daar shit, dan shit ze er echt. En dat is gewoon iets waar ik echt mijn kracht uit heb. Ik denk van, ja, bam, dat wil ik echt. power. Tenminste, zie zit dan hier, maar dan wil ik op het tweede plak zitten. Maar dus ik wil dat echt. Dus dat is een powerwoman, echt. Top. En het is super mooi dat ze dan ik nog getint is, een donkere hoeskleur had. Dat komt er voor mij weer dichterbij. Dus echt een voorbeeld. Ja, Dank u wel. alsjeblieft. We gon' fuck up the night. Fuck it up, black